Beste kijkers, welkom bij deze nieuwe aflevering van het Bonaire Journaal. Mijn naam is Brecht Koedoder. In dit journaal brengen wij u het nieuws in het Nederlands. We beginnen onze uitzending. Dinsdag 7 april om 6 uur 's avonds tijdens een persconferentie gaf de gezaghebber Edison Reina de fases aan over de pandemie COVID-19. Geachte inwoners van Bonaire, vandaag heb ik weer de gelegenheid mij tot u te richten met enkele belangrijke mededelingen. De belangrijkste om mee te beginnen is wel dat er 26 tests zijn afgenomen, waarbij nog niemand positief is getest op Bonaire. De voorzorgsmaatregelen die wij hebben genomen, samen met het voorbeeldig gedrag van een grote meerderheid in onze samenleving, hebben ertoe bijgedragen dat wij vandaag nog op 0 besmettingen staan. Mijn dank aan een ieder voor deze belangrijke punt. We komen nu in de fase van het actief op zoek gaan naar het virus om te onderzoeken of het er echt nog niet is op Bonaire. Dit betekent dat sinds vorige week op advies van RIVM men is begonnen met meer testen van mensen. Daarom wil ik graag een beroep doen aan mensen die symptomen hebben die mogelijk lijken op coronasymptomen, om telefonisch contact op te nemen met hun huisarts. De arts zal evalueren of het nodig is om over te gaan tot testen. In de eerste fase hebben we de grenzen gesloten, de medische sector versterkt en diverse andere preventieve maatregelen genomen. Zoals het sluiten van scholen en het beperken van sociale contacten. In de nieuwe fase willen wij, als het virus verborgen is op ons eiland, dit zo snel mogelijk ontdekken om het te kunnen isoleren, zodat het voorkomen kan worden. En dat het zich gaat verder verspreiden. Dit zorgt ervoor dat we nog niet kunnen overgaan tot het versoepelen van de genomen voorzorgsmaatregelen. Volgens de medische sector gaat het zeker 2 à 3 weken duren om de groep te testen die valt onder die categorie van personen die mogelijk besmet kunnen zijn met het virus. Het betreft personen met lichte of ernstige symptomen die direct of indirect contact hebben gehad met toeristen die onlangs ons eiland hebben bezocht en personen die in de zorgsector werken. Als er na die periode nog steeds geen enkel coronageval op Bonaire is, dan kunnen we de voorzorgsmaatregelen gaan versoepelen. Maar indien er 1 of meer positieve gevallen worden geconstateerd, is het de bedoeling om onmiddellijk over te gaan op een zogeheten lockdown, aangepast aan onze lokale omstandigheden. Daarom, dames en heren, is het belangrijk dat iedereen zich blijft houden aan het afgekondigde maatregelen, de sociale afstand blijft handhaven en zich blijft houden aan de hygiëneregels. Ik weet dat deze maatregelen offers van ons vraagt en dat we beperkt worden in onze dagelijkse bezigheden. Maar het hoofddoel van dit alles is om de veiligheid van alle bewoners van ons eiland te behouden. Volgens de gezaghebber zijn er ongeveer 250 ingezetenen van Bonaire in het buitenland. Op 14 april zal de eerste groep inwoners teruggebracht worden. Een ander traject is de repatriëring van ons ingezetenen in het buitenland. Er zijn momenteel zo'n ruim 250 ingezetenen van Bonaire in het buitenland. Op 14 april aanstaande zal de eerste groep inwoners teruggebracht worden. Iedereen uit het buitenland gaat thuis op Bonaire 14 dagen in verplichte quarantaine en krijgt een zogeheten buddy toegewezen. De buddies zorgen voor alles wat de mensen in verplichte quarantaine nodig hebben, zodat het niet nodig is het huis te verlaten. Daarnaast zullen de personen in quarantaine streng gecontroleerd worden. Er zijn gevolgen voor degenen die zich niet aan deze regels houden. Dit kunnen zware sancties zijn. De eerste groep die terugkeert zijn inwoners met een vitale functie die terugkeren om ondersteuning te verlenen in deze crisisperiode.
Hierna zal er steeds een groep van maximaal 50 personen teruggebracht worden, dit op aanraden van het RIVM. En deze groep gaat ook steeds 2 weken in verplichte quarantaine, net zoals de groep hiervoor. Zowel de Rijksoverheid als het Openbaar Lichaam Bonaire, bij monden van de gedeputeerde van Economische Zaken en gedeputeerde van Sociale Zaken, hebben maatregelen aangekondigd voor financiële hulp aan zowel bedrijven als personen die de negatieve effecten van de coronacrisis voelen. In de komende tijd zal er meer informatie volgen over deze maatregelen, zodat onze gemeenschap goed op de hoogte wordt gesteld van wat er geregeld is en waar men moet zijn om hulp te ontvangen. In al mijn toespraken heb ik benadrukt welke grote inspanning er is geleverd om de medische sector te versterken ter voorbereiding op de eerste persoon die positief test op COVID-19 op Bonaire. Er zijn medische experts uit Nederland en Colombia gekomen om bij Stichting Fundación María Dal te helpen en om patiënten per ambulanceflight te vervoeren wanneer dat nodig is. Militaire hulp en hulp voor de medische sector op Sint Maarten is aangekomen. En wij hier op Bonaire ook meer hulp zullen krijgen uit Nederland in deze crisistijd. Solidariteit in deze crisistijd is essentieel. Onze zusterseilanden helpen ons wanneer dat nodig is en wij helpen hen voor zover mogelijk. Zo is dit weekend een patiënt uit Saba in het ziekenhuis opgenomen op Bonaire voor behandeling die niet op Saba beschikbaar is. Het is goed om te vermelden dat er op Saba, net als bij ons, nog niemand positief getest is op het virus. Ik moet inmiddels ook aangeven dat ook vandaag zijn er 2 patiënten uit Saba aangekomen om in het ziekenhuis hier op Bonaire verpleegd te worden. Wij helpen waar we kunnen. Tevens hebben wij in het weekend een van de luchtambulances die hier stonden naar Sint Maarten gestuurd ter ondersteuning van het noodtransport van patiënten aldaar. In plaats daarvan is er een Learjet uit Colombia naar Bonaire gekomen die 2 patiënten tegelijk kan vervoeren in plaats van slechts 1. De bemanning van dit vliegtuig was hier al 2 weken in quarantaine en kan nu beginnen met werken. Dit is weer een voorbeeld van hoe wij bezig zijn om onze medische niveau op peil te brengen voor het nodige als het zover is. Wij konden ook uit de media vernemen dat militaire hulp en hulp voor de medische sector op Sint Maarten is aangekomen afgelopen weekend en dat wij hier op Bonaire ook meer hulp zullen krijgen uit Nederland in deze crisistijd. Dit is zeker nodig en ook toe te juichen. De voorspellingen van de internationale experts geven aan dat de coronapandemie lang gaat duren en dat het ook lang kan duren voordat er een vaccin of medicijn is tegen COVID-19. Voor nu bent u de enige genezer voor het virus zelf. Uw gedrag om uzelf, uw naasten, uw eiland en uw planeet te beschermen. Samen tegen corona. Minister Raymond Knops heeft gisteren zijn werkbezoek aan de Caribische delen van het Koninkrijk afgerond. Vanochtend om 9 uur tijdens een persconferentie gaf hij aan om sociale afstand zoveel mogelijk te behouden. Ook op deze plek wil ik alle mensen die daar dag en nacht mee bezig zijn, om die mensen te helpen, om die bij te staan, een hart onder de riem steken en hartelijk dank zeggen voor wat zij doen. Want het leven en welzijn van de zieke mensen hangt wel of ligt in hun handen en dat is een zware verantwoordelijkheid. Tegelijkertijd hebben wij als overheden de verantwoordelijkheid om alles te doen wat in onze macht ligt, om ervoor te zorgen dat er voldoende medische apparatuur aanwezig is op de eilanden. Maar ook dat de financiële noden op dit moment geledigd kunnen worden en dat de noodmaatregelen zoals die nu zijn voorgesteld in de landen en op de BES-eilanden ingevuld kunnen gaan worden. De afgelopen periode is hectisch geweest in alle delen van het Koninkrijk. Als ik even begin bij Nederland, zie ik dat we op dit moment 2400 doden te betreuren hebben. Ontzettend veel besmettingen. En het land niet helemaal stilstaat, maar wel in grote mate. En ik zie dat exact hetzelfde gebeuren in de Caribische delen van het Koninkrijk. Waar die lockdown grote gevolgen heeft. In een samenleving waar mensen gewend zijn om dicht bij elkaar te staan, letterlijk, mag dat nu niet meer vanwege het besmettingsgevaar.
En dat is ook mentaal heel zwaar. En ik zou willen zeggen, weet u gesteund door al die bestuurders, maar ook door de Koninkrijksregering. In het feit dat we hier samen voor staan. En dat we ook samen dit te lijf moeten gaan. Dat we samen ook maatregelen moeten bedenken en moeten uitvoeren om ervoor te zorgen dat we hier op een goede manier uitkomen. Dit kan enige tijd gaan duren. Dus die vastberadenheid is van groot belang. Maar we moeten dat wel doen, want er is geen ander alternatief. We hebben een vijand die voor een deel onzichtbaar is. Een onzichtbare orkaan zou je kunnen zeggen, die woedt. Die ervoor zorgt dat ons leven op de kop staat. Ik kan zeggen dat wij op dit moment ook in de Koninkrijksregering die vandaag heeft plaatsgevonden, de ministerraad en de Rijksministerraad zijn zojuist beëindigd, dat wij uitvoerig uiteraard gesproken hebben, ook met de gevolmachtigde ministers, maar ook met de bewindslieden in het Nederlands kabinet die verantwoordelijkheid dragen voor de Wijseilanden, over wat we allemaal moeten doen, wat ons te doen staat. En de urgentie is hoog, de betrokkenheid is groot en de verbondenheid is ook groot. En als er ooit een moment is geweest in de historie dat het Koninkrijk zo op elkaar was aangewezen, dat we allemaal met hetzelfde dreiging geconfronteerd werden, ja, dan is het nu wel. En dat schept een band. En tegelijkertijd is de opgave zo groot dat het ook van ons allemaal niet alleen een andere manier van leven nu vraagt, maar wellicht ook na deze crisis. Premier Rutte zei het heel treffend, denk ik, gisteren in het debat. We moeten toe naar het nieuwe normaal. De wereld zoals die was, die zal niet meer terugkeren. En wij zullen onze economie, onze samenleving anders moeten vormgeven om ervoor te zorgen en toekomstige crisis aan kunnen, maar ook dat we bestand zijn tegen dit virus. Dus nu vooral containen, mensen beschermen en tegelijkertijd, en daar wordt ook alles op alles voor gezet om vaccins te ontwikkelen die ertoe leiden dat mensen geholpen kunnen worden die besmet zijn met het vreselijke en dodelijke virus. Dat wilde ik vooraf zeggen, ook als boodschap naar alle inwoners van het Koninkrijk. Weet u, gesteund door de inzet van velen. En ik ben alleen maar trots als ik zie hoe zowel in het Europese deel als in het Caribische deel mensen gehoor geven ook aan de verzoeken van de autoriteiten om afstand te houden, om social distancing in acht te nemen en tegelijkertijd om vol te houden in een situatie waarvan niemand weet hoe lang die gaat duren. Wij gaan nu naar reclame en zijn zo bij u terug. Welkom terug bij Bonaire Journaal. Kinderen en jongeren die zich in een achterstandssituatie bevinden, ontvangen dagelijks een broodmaaltijdpakket op school. Maar wegens de pandemie COVID-19 bezorgt Stichting Voeding en School Bonaire de pakketten aan huis. Ja, dat klopt. Ik ben penningmeester van Stichting Voeding op School. Wij zijn momenteel bezig met wekelijkse pakketten maken voor minder bedeelde kinderen. Normaliter geeft Stichting Voeding op School dagelijks eten en voeding ongeveer aan 800 kinderen, plus minus. En omdat er nu een crisis is er geen school, hebben we besloten om wekelijkse pakketten voor de kinderen te leveren. Hoe controleren jullie dat die mensen die deze pakketten krijgen echt die minder bedeelde kinderen zijn? Mensen kunnen zich aanmelden via Facebook of ze kunnen ons bellen of via e-mail. Wij doen dit samen met OLB en we hebben daar een lijst en die lijst controleren wij samen met OLB. En we bellen de mensen indien we vragen hebben van klopt het wel of niet dat u in aanmerking komt hiervoor. Maar we hebben wel controle hierover. We zitten hier bij Rainfishes. Het is een bedrijf, maar in de crisisperiode deden jullie ook toch mee met helpen met deze goede doel. Ja, dat klopt. Wij als Rainfishes hebben in deze crisis toch besloten om mee te helpen met Stichting Voeding op School. Want het is heel belangrijk voor onze kinderen. Maar niet alleen Rainfishes heeft geholpen. Er zijn nog meer bedrijven die hebben geholpen. Daar zijn wij als Stichting Voeding op School heel erg dankbaar voor. Ik kan zo even een paar bedrijven opnoemen die nu even snel in mijn hoofd komen. Donor Kebab Bonaire heeft geholpen. Bondigro heeft geholpen. Even kijken.
We hebben heel veel donaties gehad en we zijn daar echt heel blij mee. Ik kan nu niet alle namen opnoemen omdat het niet in mijn hoofd komt wie er allemaal zijn. Maar ik wil jullie toch allemaal hartelijk bedanken voor deze. En mensen vragen om toch te blijven doneren, ondanks het crisis is. Wat je ook thuis hebt dat in de weg staat of wat je niet kan gebruiken, wij kunnen het wel gebruiken voor de kinderen. En wij zijn heel dankbaar voor dit. Ja, dat kan zeker. Ze kunnen of op Facebook zich inschrijven met de inschrijfformulier. Maar ze kunnen, indien ze geen Facebook hebben, ook bellen naar mij. Mijn nummer is 785 26 22. Oké, we zijn begonnen met 100 pakketten. Van 100 is naar 200 gegaan. Vorige week 300 en deze week zitten we op 400 pakketten. We weten niet hoe lang deze crisis zal duren. Dus hoe lang zijn jullie bereid om dit te doen? Stichting Voeding op School zal bereid zijn om dit te doen zolang het nodig is. En we blijven doorgaan met de pakketten en we proberen zoveel mogelijk kinderen te helpen. Ik wil nog één bericht aan de mensen doorgeven. Schaam je niet, meld je aan. Wij als Stichting Voeding op School zijn heel erg open om iedereen te helpen en er voor elkaar te zijn in deze moeilijke periode. Wegens de pandemie COVID-19 hoort het redelijk rustig op straat te zijn. Zo ontstaan er meer ongelukken dan normaal. NOS-TV heeft de volgende compilatie en verkeersongelukken op Bonaire van deze week. Gilberto Morichel zat even in een dip. Door de coronamaatregelen gaat zijn nieuwe baan niet door en hij kan zijn scriptie niet afmaken. Dus besloot hij zijn energie te steken in het verbinden en ondersteunen van het Caribische gemeenschap met het platform Quedacas, Blijf Thuis. Caribisch netwerk. Emotioneel? Ja, tuurlijk. Ja, mis je er? Oh my god. Het zou altijd geweldig zijn om bij hen te kunnen zijn. Op hetzelfde moment begrijp ik ook dat dat niet per se het wijste, het meest goede ding is om nu te kunnen doen. Ja, altijd. We zijn heel close. Dus de momenten dat ik niet bij ze ben, dan is het wel heel sad. Dit is mijn vader. Hallo, hallo. Kunta je banden lang? We here. En zie je nog wat is nog deze? Zie, conta je banden lang? Conta je quarantena. Oh, schattig. Hoe gaat het? En erbij? Lekker rust. Ja. Dus op zich is het inderdaad wel heftig. Al die maatregelen die worden. Het is toch iets wat op je afkomt. Ja. Maar je merkt toch het valt nog mee qua cijfers. Dus 11 gevallen. Dus van het coronavirus hier op Curaçao. Dag mama, hoe gaat het? Goed, met jou? Ja, goed. En op Curaçao, hoe ervaren jullie het? Of hoe ervaar jij het? Een beetje raar situatie. Waarom? Omdat alles is veranderd, hè? Maar vind je het eng, zeg maar, als je op straat bent? Ja, ik vind het eng. Het is een raar gevoel. Waarom? Want het is alsof er iets in de lucht is, gevaarlijk
That's interesting. Wauw. Cameron. Wauw. Nou ze zeggen dat elke auto nummerplaat 2 keer per week krijgt om buiten huis te gaan. Nou, dat was leuk. Hoe is dat voor jou om met je ouders te bellen? Nou, ik vind het wel leuk en ik vind het wel mooi dat ik dan altijd de kans heb om gewoon met hen te spreken. Ook tijdens deze hele turbulente periode. Het is niet per se ethisch verantwoord om daar te zijn. Want oké, dan ben ik er, maar dan heb ik per abuis de ziekte met me meegenomen. Ja. En op Curaçao zijn mensen best wel vaker in risicogroepen. Diabetes en hoge bloeddruk en al die dingen zitten gewoon vaker op Curaçao in die gemeenschap. Dus ik moet dan ook aandacht besteden aan mijn verantwoordelijkheid voor andere mensen zijn levens. Ja, maakt ze zich zorgen over de economische situatie? Dat is wel het pad van mijn hart. Je kunt zeggen, sowieso, ik zelf merk het ook. Met economie. Rechtsbedrijf. Op dit moment kun je niet naar de gerechtshof om te tolken. Andere klanten ben ik dus ontgeen bij hun kantoor, dat kan niet. Ja. Als het langer gaat duren, 4, 5, 6 maanden, dan is het zorgwekkend. Ja, mis je er? Tuurlijk. Ik bedoel, oké, dit was niet mijn plan om te gaan uit. Je mist er gewoon. Tuurlijk, ik denk dat iedereen het wel een beetje met mij deelt. In de zin van, we zijn best ver van huis. Dus het is niet alsof we gewoon de trein kunnen pakken of gewoon even naar huis kunnen gaan. Maar het is toch wel, we wonen best ver en je merkt dat wel. Ik maak me wel zorgen, maar ik geloof dat er altijd hoop is. Dit is een moment waar we zoveel mogelijkheden hebben. Als we kijken naar de toekomst van werk en we kijken naar de toekomst van de wereld en de economie. Wij kunnen nu gaan nadenken over onze rol. Investeren in agricultuur, investeren in zelfredzaamheid. Maar ook zelfredzaamheid dat interafhankelijk is van andere eilanden. En van onszelf en onze gemeenschap opbouwen. Ze weten wat het is om in armoede te leven. Dus voor hun zien ze het ook wel als gewoon doorgaan. En je best doen en doorgaan. Ja. Wanneer denk je dat je weer naar Curaçao toe gaat? Ik hoop augustus. Clear for takeoff. Left or right turn is your discretion. Wind is 10006. Medische hulpgoederen kwamen afgelopen week aan op Sint Maarten. De vooruitzichten zijn somber, stellen medici. Toch is men blij met de hulp uit Nederland. Er is een mobiele intensive care unit aangekomen op Sint Maarten met de inrichting van een volledige intensive care afdeling met 6 bedden, inclusief negatieve drukkamers. In die tent staan een 6-tal bedden die gebruikt worden straks als IC-mogelijkheid voor mensen die op dit moment ademhalingsproblemen hebben. Dit is een tijdelijke maatregel. Wat ik begrepen heb is dat er containers gaan komen. Maar om in ieder geval te zorgen dat er op dit moment een capaciteit is om mensen op te kunnen vangen, is deze tent er neergezet. Als we kijken naar huidige patiëntenaantal met kritische toestanden die opgenomen zijn. En dan maken we een grof inschatting. We verwachten een verder enorm toename van aantal ernstig zieke patiënten. Waarbij dus de opname nodig is op de afdeling, op de intensive care en op de paviljoen. Op dit moment kunnen we het aan. En met de verwachte toename in capaciteit denken wij dat we het ook aan gaan kunnen. Maar het blijft een onzekere situatie omdat het niet helemaal in kaart te brengen is wat de echte aantallen zijn van mensen die ziek zijn of nog gaan worden. De brandweer heeft op dit moment geen rol in het vervoeren van patiënten. Dat is iets wat de brandweer wel zou kunnen doen als de vraag er is, omdat er natuurlijk een capaciteitsprobleem is op het eiland. Daarnaast is de vraag gesteld of de brandweer mee kan helpen met ontsmetten. Dat is iets wat de brandweer eigenlijk als core business heeft, dus dat zou kunnen, dat we dat gaan doen.
Social distancing is echt belangrijk. Wij zijn hier voor jullie. Wij zijn hier op de frontlijn om de patiënten te behandelen. Wij willen vooral iedereen oproepen om thuis te blijven als het mogelijk is. De dokter te bellen als dat nodig is. En naar het ziekenhuis te komen als het echt nodig is. In overleg met huisarts en CPS. Ik heb goede hoop dat het Sint Maarten zich weer kan opbouwen. Maar het is een harde klap. Nu met het orkaanseizoen voor de deur zal het misschien nog een extra klap kunnen zijn. Dat weet je niet. Maar we zijn resilient. Dus laten we hopen dat dat meevalt. Omdat veel gezondheidswerkers ziek worden en uitputting bestrijden, reizen verpleegkundigen en artsen vanuit het hele land of van buiten hun praktijkgebied om hulp te bieden in New York. ABC heeft het volgende. ICU nurses Jamie Eatons and Ryan Ward on a whirlwind road trip from their home in Oklahoma to New York City after responding to an online posting for crisis travel nurses. I feel like it's our responsibility to step up and do what we've been trained to do and what we've known and felt like was our calling to do. Jamie and Ryan, part of a growing wave, nurses by the hundreds, who will work 12-hour shifts for 21 straight days. They're helping hands desperately needed in New York City, where there are more dead from COVID-19 than from the 9/11 terror attacks. I am asking healthcare professionals across the country, if you don't have a healthcare crisis in your community, please come help us in New York now. We need relief. Governor Cuomo temporarily suspending New York State license requirements, paving the way for licensed doctors and nurses from around the country to respond to that SOS. Staffing agencies financially incentivize this work, paying so-called crisis rates that are typically much higher than regular rates, ranging from about $4,000 to as much as $10,000 per week. That financial incentive, I think, is obviously a big part of what got us here initially, but over the course of this trip and getting here, we've seen in ourselves kind of a spiritual shift, if you will. This isn't going to end in New York. This is going to be in our backyard at home. And I would hope that some nurses would take a step away from their families for a second and come help us if we needed it. The couple learns they'll both be on the overnight shifts and working in intensive care units, but they'll be separated. Ryan assigned to a hospital in Manhattan, Jamie to one in Brooklyn. Reality starts to sink in. It is bad. They are absolutely overloaded. Patients are incredibly sick. Everyone's vented. Everybody's COVID. It's all the things that you would absolutely expect. The nurses, they're overworked. They're having a hard time, and they've been doing this for weeks. We have had 2,000 doctors volunteer to be redeployed, and we haven't had to twist anybody's arm. I mean, the level of commitment has just been extraordinary. Everyone rising to the occasion. The outpouring of selflessness is really extraordinary, and it's a real spirit. It's the American spirit. It's the New York spirit. It's a can-do attitude. It's been said adversity doesn't build character, it reveals it. Every night at 7, medical professionals have their shift changed. New Yorkers show their character. The city stops. Applause erupt. COVID-19 may have left many across New York and America helpless, but not hopeless. I didn't expect that. For Jamie and Ryan, New York City is not their home, but now forever. It is in their hearts. Wow, that was amazing. U kijkt naar het Bonaire Journaal van deze week. Mijn naam is Brecht Koedoder. Ik wens u nog een hele fijne avond en rustige paasdagen.